Wij ontwikkelen methodieken om mensen uit achterstandswijken sterker te maken. We willen voor kinderen kansen vergroten door ouders vaardig te maken. Dus we gaan vooral ouders coachen, zodat zij dat over kunnen brengen op hun kinderen, waardoor kinderen meer kansen krijgen. Om structurele vooruitgang te boeken is een totaalaanpak van alle gezinsleden op alle leefvelden noodzakelijk. We gaan eigenlijk op intake en dat gebeurt met de teamleider, met de student. En aan de hand daarvan gaat een student verder om het uit te werken in het systeem en met actiepunten aan de slag om die in kaart te brengen. Om resultaat te boeken is schaalgrootte nodig. Door inzet van stagiaires maakt bureau Frontline intensieve begeleiding voor grote groepen burgers mogelijk en blijven de kosten beheersbaar. De student wordt met een koppelgenoot aan dat gezin gekoppeld. Zij gaan uiteindelijk met de ouders aan de slag. Iedere interventie start met het op orde brengen van de meest noodzakelijke levensbehoeften. Hierdoor daalt het stressniveau en ontstaat vertrouwen. Huisbezoeken verschaffen informatie en bieden de mogelijkheid crisissituaties te ondervangen. Hoe ben jij in contact gekomen met Frontline? Via kennis in 2010. Ik had veel problemen en een kennis van mij die heb gezegd dat die kent een bureau. Dat als ik daar dan kan hulp aanvragen. Als gezinnen of personen hulp zoeken, komen ze gemakkelijk in contact met bureau Frontline en worden ze direct geholpen. Bijvoorbeeld bellen naar de schuldendinges. Als ik niet weet hoe moet ik om met kinderen of met school. Zoiets. De begeleiding is gebaseerd op het SPAAK-model. Een eenvoudige, stapsgewijze methode waarmee burgers wordt geleerd bij welke organisatie een product beschikbaar is en welke stappen moeten worden gezet om het te bereiken. Medewerkers van bureau Frontline gaan mee en doen voor en maken zo de deelnemers wegwijs in de voor hen ingewikkelde bureaucratische samenleving. Ze bellen me elke keer, hoe gaat het met die mensen moeten bellen om die schuld te betalen, die dingen. Of moeten hier komen, of ze kan iets voor mij lezen, een brief dat ik niet goed kan lezen, Nederlands of zo. Erg goed. En hoe vaak komen ze, de mensen van Frontline, bij jou op bezoek? Elke week hebben wij contact. 1 keer in de week of soms 2 keer. En hoe is het om met stagiaires die jou ondersteunen? Hoe vind je dat? Het zijn natuurlijk jonge meiden. Ja, ik vind het goed. Ze doet zijn werk goed. Het is eigenlijk de bedoeling dat we eerst gewoon laten zien aan de cliënten hoe ze het moeten doen. En dan gaan we het samen doen. En dan hoop je dat ze vaardigheden aanleren, zodat ze dat uiteindelijk zelf gaan doen. Iedere burger een stapje hoger op de maatschappelijke ladder. Dat is het idee. Hiervoor hanteert bureau Frontline het ABC-principe. Eerst orde in het huishouden, dan rust in opvoeding en gezinsrelaties, dan werk. Ja, ik heb wel geleerd. Ja, ik doe mijn best, omdat ik niet zoveel Nederlands praat, 100%. Maar ze laat me elke keer die briefje ook lezen om te kijken dat ik goed kan lezen of te bellen. Om de schuld kan ook zeggen dat ik kan misschien een betalingsrekening gaan voor mezelf. Dat ik moet niet iemand gaan om iets voor mij te doen. Het is verschillend hoe lang een traject kan lopen bij ons. Het kan van 3 maanden zijn, maar het kan ook tot 1 jaar duren. Dat ligt er een beetje aan welke problemen er zijn en waar een cliënt eigenlijk allemaal aan wil gaan werken.